anders durven zijn. Gewoon door te doen. Nuchter te blijven. Door te zetten. Blijven denken in oplossingen. Allemaal door het tonen van lef. Welkom in Zuidwest-Friesland. Op dit historische punt bij de afsluitdijk werken we echt samen aan de toekomst. Met onder andere een vismigratierivier en de verbreding van de sluis bij Kornwerderzand. Want samen bereik je meer. Zoals in Makkum, waar we samen met de Mienskip bouwen aan een nieuwe woonzorggemeenschap. Voor jong, ouder en oud. In monumentale panden die we toekomstbestendig maken. Want we koesteren juist waardevolle historie. Zoals in Bolsward, waar het oude stadhuis nu ons cultuurhistorisch centrum is. Hier plug je in op onze geschiedenis. Maak je deze zelf of lees het terug en blijf erin hangen. Bij de Tiert vind je alles onder één dak. De bibliotheek, het gemeenteloket en archief, het museum, de VVV en horeca, samen met lokale ondernemers. We stomen onszelf graag klaar voor de toekomst, zoals hier in Eilst. Daar zien we de toekomst zonnig tegemoet. En in de dorpen Wommels en Iens draait het letterlijk en figuurlijk om duurzaamheid. De opbrengsten van deze dorpsmolen komen ten goede aan beide dorpen. Weten wat er speelt in je dorp is niet zo moeilijk. Maar wat er speelt in het leven van je kind is moeilijker. Cool Zuidwest is onze visie op de IJslandse aanpak. Niet langer over elkaar, maar met elkaar praten. Bijvoorbeeld even zonder mobiel. Met 89 kernen zijn wij de grootste gemeente van Nederland. Verbonden met het water waar meer dan 90.000 Friezen wonen. In de stad en op het platteland. Waar we volop genieten en trots zijn op ons unieke landschap. Door anders te durven zijn. Gewoon door te doen. Nuchter te blijven. Door te zetten. Blijven denken in oplossingen. En het tonen van lef maken we ons samen klaar voor de toekomst. Welkom in Zuidwest-Friesland.